Ja, ongelooflijk. Echt goed. Debuut en dan gelijk winnen. Ja, nee toch? Dat is toch niet te filmen eigenlijk. Ik bedoel, dat is een film, maar... Maar kent u mensen als wat ze van gewonnen hebben en hoe, hè? Jan Geraerts, Peter, kent ze die als buurtregel? Nou ja, sinds kort pas, sinds de voorronde eigenlijk, ja. Want doe komt uit de buurtcursus, hè? Ja. Vertel eens. Ja, daar ben ik in Mierding begonnen en bij de voorronde, bij de presentatie wordt me geadviseerd om mee te doen aan de voorronde en dat heb ik gedaan. Maar ja, met dit als gevolg, ja, wie had dat gedaan? Ik niet. Wat wordt in verwachting wie zie je aan met ging doen? Nou, die eerste voorrun bijvoorbeeld. Nou, de eerste voorronde had ik wel gezegd, werd misschien gewoon niet wel door naar de finale. Ja, dat was wel, dat was zo genieten die avond. Nee, de wedstrijd maar goed. Ja. Maar voor de rest, voor mij kost het toen al niet kapot, moet ik heel eerlijk zeggen. Dus, ja. De was de eerste dame sinds 1974 of schijnt wat in dit mannenbolwerk? Ja, blijkbaar ja. Ja, ongelooflijk. Wilst u ook andere vrouwen stimuleren om mee te doen bijvoorbeeld? Ja, ik wil vooral lui die... Vooral lui die... oh man, die is hier nog even huur. Nog heel even terug. Huub Stassen, is dat hier ook een voorbeeld van ding? Ja, die heeft me gewoon zo gigantisch goede tips gegeven. Dat was ook mijn maatje in dit hele gebeuren. Ik ben hem heel erg dankbaar. Ja, ik zit emoties bij dit. Ja, en bij Huub ook. Ik bedoel, dit hadden we niet kunnen draaien, allebei niet. Nee. Ik denk dat we wel in de gaten hadden dat ik er vol enthousiasme in zat in de cursuszaal. En dat we ook gezegd had van die meid die gewoon niet gaat op gang helpen. En die bleef maar zijn vruchten afgeworpen. Ja. Hey, hartstikke gefeliciteerd. Dankjewel. Ik wil nog namens L1 nog het geven. Sorry, we hebben tegenwoordig weer eens nieuws. L11 van Leven, zoals een vaste lopenzender. Oké. Volgens mij was het de eerste wat hem officieel kreeg. Hang hem gooien rond. Gefeliciteerd in dit seizoen. Ja. Was je trots op mam, jong? Ja. Wie trots? Heel erg. Ja, wie is het? Soe of Soe? Heel erg wel. Heel erg. Goed, hey, de mensen staan te wachten om je te feliciteren. Geniet ervan. Ja, dankjewel. Wat is het?